You gave me a shoulder when I needed it. You showed me love when I wasn't feeling it. You helped me fight when I was giving in. And you made me laugh when I was losing it. 'Cause you are the reason why I'm still hanging on. En? Ja. Hey, Robbe. Bij Jens en zo ga ik daar misschien mee weg, maar niet bij mij, hè? Wat is mijn mama? Ja, dat gaat nog lang duren, hè. Je moet het gewoon tijd geven, hè. Tijd, zo, hè. Je beseft zeker niet hoe lang het al duurt? Nee. Nee, dat is waar. Sorry. Maar ik weet wel dat het enige wat je nu kunt doen is er zijn voor haar. En ja, dat je moet wachten, hè. En nu eten. Kom. Nee. Ik heb een slaatje gemaakt. Zit u, ik heb superveel. Moet jij altijd zo hard? Ik? Mijn moeder? Ja. Oei, maar dan heb jij Milan nog niet meegemaakt. Oké. Ik ga doen alsof ik dat niet heb gehoord. Maar ik zei het nog steeds luid genoeg. Ja, precies daarom. Playing hard to get? Wat denk jij? Ben ik hard to get aan het doen? Oh. Ja, zie je nog een beetje. Stoort het? Mij wel. Je hebt geen recht van spreken, hè? Hoezo, ik heb geen recht van spreken? Ik heb de hele zomer naar jullie getongworsten moeten kijken. Er kwam echt geen einde aan, dat gelabber van jullie. Oh, kijk, daar is de medeplichtige. Mond open. Lekker ding, hè? Jammer dat hij al bezet is. Ik ben ook weg. Naar? Op café. En Max? Ja. Zeg je dat je niet meekomt? Of later aansluit? Ik heb les, hè, morgen? Ja, ik ook. Ik heb wel pas om 11:00. Dan zegt ze dat ik die nu niet. Had ik dat geweten, ik had wel beter mijn best gedaan. Ik zie niet meer mee. Nee. Ik heb superveel gemaakt. Ik zal dat goed maken. Tot vanavond. Tot morgen. Yo. Yo. Is het lekker? Ik heb het zelfs nog niet geproefd. Zit en eet. Het is gewoon sla, tomaatjes, kaasje. Volgens mij zit jij niet gewend om gezond te eten. Ik ga naar verandering. We gaan samen lekkere, gezonde dingen koken. Allee, lekker.